Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met name vormen door de mensen die te Libië en Wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die doel, tredje en 14 jaar winnen. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Hoi, ik ben Eva, ik ben 14 jaar oud. Ik woon in Leeuwarden, ik zit op Montessori High School en ik wil later graag actrice worden. Ja, is dat iemand? Is dat iemand? Nee, is dat... Oh. Hey! Eigenlijk heb ik altijd al de droom om actrice te worden, zeg maar. Dat heb ik nu nog steeds. En ik heb heel vaak korte theaterlessen gedaan daar, waardoor ik al een beetje in die sfeer kwam. En ik ging andere dingen uitproberen, maar dat paste niet bij mij. En toen ben ik toch weer teruggekomen op het toneel en ontdekte ik de jeugdtheaterschool. En toen ben ik auditie gaan doen en toegelaten. Je zit er 3 jaar aan vast eigenlijk. Je kan ook wel stoppen tussendoor. Maar dat doet eigenlijk bijna niemand, want het is veel te leuk. En je krijgt een groep, je krijgt de lessen stem, improvisatie, theater en beweging. En dat leer je van alles. Dat is mijn vader. Wat is dit voor muziek? Ik dacht, dat is wel cool. Is het goed? Ja hoor. Er zijn 4 piano's. Mijn ouders zijn nu 1,5 jaar gescheiden, denk ik. Ja, zoiets. En hij woont nog vlakbij. Ja, dat is ook wel ingrijpend voor jou als puber, dat je ouders gaan scheiden. Ja, klopt. Maar ik wist wel dat het beter was. Het was beter voor mij en voor mijn zusje. En vooral voor mijn ouders ook. Ja, was dat wel zo? Was het niet meer echt houdbaar? Nee, het was echt niet leuk. Het was niet zoals het hoorde. Wil je speciale Starbucks koffie voor me maken? Oh. Nou, dat mag niet gefilmd worden, het recept. Jawel. Nee, sorry. Nee. Doe maar. Nu kan iedereen je recept jatten. Dat wie de huid van Eva, Frank. We hebben genoten van zijn Starbucks koffie en zullen het recept net verklappen. Kijk. Een handje verderop wen het de mem van Eva. Ze wen het krekt als haar huid in de wiek Zuiderborren in Ljouwert. Dit is mijn moeder, Petra. Hallo. En dat is mijn oma. Omi noemen we haar. En daar zit mijn zusje Sophie. En dit is mijn lieve kat Ginger. Daar loopt Pip de hond. Dit is een speciaal kastje, Eva? Ja, dit is een kastje waar echt allemaal glutenvrije dingen staan. Al ons beleg, zeg maar. En daar rijstwafels, een paar crackers. Hier staat heel veel in wat wij eten eigenlijk. Ik kan geen normaal brood eten of koekjes of zo. En het is allemaal glutenvrij, moet ik dat hebben. Allemaal. En als je dat niet doet, wat dan? Nou, dan gebeurt er iets in mijn darmen, zeg maar. Die gaan kapot, de vlokken in je darmen. Waardoor je niet meer voedingsstoffen goed kan opnemen. Waardoor je heel ziek gaat worden en heel veel buikpijn krijgt. En hoe lang weet je dat je dit hebt? Vanaf mijn 6e. Op mijn 6e is het ontdekt, want ik was een moeilijke eter en ik had altijd buikpijn. Dus gingen ze het onderzoeken in het ziekenhuis. En toen kwam het eruit, celiakie. En toen ben ik het dieet gaan volgen. En dat doe ik altijd heel streng. Ik eet echt niks met gluten. En daardoor voel ik me goed nu daarom. Wat staat in deze ziekenhagelslag? Ja. En in die andere ook? Wat is nou het verschil? Ik zal ze even... Nou, hier zit, even kijken, tarwebloem en tarwezepmo in. En daar zit gluten in. En hier zit het niet in.
En dan moet je echt van de kleine lettertjes dus steeds lezen. Ja, de ingrediënten altijd, eigenlijk. Ik moet alles controleren. Ik moet de ingrediënten altijd doorkijken. Ik moet opletten op kruimels. Niemand mag met zijn mes in mijn pastapot of zo zitten, want dan komen er gluten in de pasta. Dan eet ik dat weer op en word ik ziek. Ja, en ook een kruimeltje in de boter, dat kan voor jou heel vervelend zijn. Ja, dat is wel niet, daar krijg ik al buikpijn van. Ja, dat kan anderen zich waarschijnlijk niet voorstellen. Want als je dit vriendinnen vertelt, snappen die dat dan? Nou, ze snappen het wel, maar ja, soms vergeten ze het wel een beetje. Dus dan zitten ze met zo'n broodje bij mij of zo. En dan vallen de kruimels en zeggen pas op. Want dat kan ik niet hebben. Oh, dit is een bootje. Oh, maar dat bootje. Zwarte Piet! Ik wil We missen nu. Kom. Nee, kom, ik kan het met z'n drieën. Oké. Ga jij maar hoor. Ik dacht dat ik er zo. Staat hij daar? Wat is dat? Nee, er is daar een deur met allemaal linten. Jongen, laat mij nu We zijn op zoek naar Zwarte Piet. Hoe triest zijn we? Nee, echt? Daar is het echt? Ja, een blauwe. Verder is Eva een gewone puber. Ze gaat naar squallen en heeft haar hobby's. Maar naast haar allergie voor gluten heeft ze nog orenklachten. Doet we Eva voor het eerst zeggen, hielden we een afspraak met haar in het ziekenhuis. Omdat net kreeg duidelijk is wat die klachten waaikomen, maar ze een skofje opgenomen worden voor onderzoek. Een paar weken geleden kreeg ik steken in mijn zij. Hier zo. En die zitten er nu nog steeds. En heel erg duizelig. Nou, dat is een beetje samengevat, zeg maar. En nou, ik wist niet wat ik ermee moest doen. Dus ik ging naar de dokter en die wist het ook niet. Toen ben ik opgenomen in het ziekenhuis voor een week om te observeren. Er kwam niet zoveel uit en nu zijn ze nog steeds met onderzoeken bezig. En wat voor gevolgen heeft dat je je nu niet lekker voelt? Ik kan eigenlijk veel minder. Ik kan moeilijk naar school toe. Ik kan moeilijk dingen doen. Ik ben naar alles wat ik doe moe. Dus dat is echt niks aan. En ga je nu wel naar school? Ik ga 3 uur per dag naar school. En ik wil zelf meer, maar ik mag nog niet meer. En dat kan ik ook nog niet. Nog een beetje kalm aan. Ja. Glazen. Heb je daar nog die glazen? Maar hoe gaat het nu, op dit moment? Ik voel me nu wel oké, zeg maar. Ja, Maar ja, het wisselt heel erg. ja. En ik vind het nooit leuk om erover te praten ook met mensen. Echt helemaal Dat niet. is helemaal niet. Nee, als iemand weer vraagt hoe gaat het, dan wil ik niet moeten zeggen dat ik me echt niet goed voel. Nee. Of wanneer ik kom weer hele dagen op school, dat wil ik niet, daar kan ik niet op antwoorden, dus dat wil ik niet. Nee. Laten we er maar gauw oor ophouden. Er binnen zoveel leuke dingen die we Sjen leren kennen van Eva. Op de jeugdtheaterskwallen is ze in haar element. En dat is ook wat ze haar eigen toekomst het lessen zucht. Wat ben jij aan het doen? Ik ben een make-up aan het doen. Hoezo niet twijfelachtig, Jacqueline? Wat ben jij aan het doen? Aan het dansen. Wat ben jij aan het doen? Op jou. Wat zie je? Een boom. Wat zie je? Dansende aapjes. Wat zie je? Een badjas. Nou, ik wil actrice worden, heel graag. In musicals, films en zo. Maar ja, ik weet niet of dat haalbaar is, zeg maar. Ik ga het natuurlijk proberen. Daarom zit ik ook op jeugdtheaterschool. Want het is wel iets wat ik echt graag wil. Maar als dat niet zou lukken, dan zou ik wel iets met tekenen willen doen. Of creativiteit. Of de verpleegkunde ging in. Dat leek me ook wel iets. Dus je hebt nog allerlei Ja, dingen. Wat maar kan? mijn hoofddoel is actrice worden. Dat is duidelijk. Ja. En hoe ziet die route eruit? Hoe moet je dat voor elkaar krijgen? Nou, veel dingen ondernemen. Goed jezelf laten zien, bijvoorbeeld op de jeugdtheaterschool. Want die heeft zelf ook al producties waar je auditie voor kan doen. En ook aan mee kan doen. Zo zou je ook wel weer een beetje bekender kunnen worden. Zou je misschien gevraagd kunnen worden of zo. En audities doen voor dingen. Zorgen dat je een beetje bekend wordt, lijkt mij. En na school zou ik graag naar de toneelschool willen in Amsterdam of in Groningen. Die kant op, zeg maar. Eva is sowieso creatief. De morgenschildering in haar kamer die heeft ze zelfs maken.
En ik teken ze graag bisten. Deze heb ik uit mijn hoofd getekend, een kat. En hier heb ik iemand van een band, ben ik mee bezig na te tekenen. Lijkt hij al een beetje? Beetje. Gaan ook nog geen kleur. Hier heb ik mijn eigen cavia geschilderd. Mijn moeder hangt altijd alles op. En hier een hond van een buurvrouw nagetekend. En daar een uil. Ja, je zit wel in de dieren dus. Ja, ik vind dat makkelijk om na te tekenen en leuk. Die vind ik altijd wat gedetailleerder. Het is leuk om met al die haartjes te tekenen. Waar wil je staan als je 18 bent? Iets in de toneelwereld, het liefst natuurlijk. Het zou heel gaaf zijn als ik ergens in zou spelen. Iets bekends. Dat zou ik echt heel leuk vinden. Doe nou even. Ja, we kunnen nog winnen. Oh. Ja, nou. Winnen. Kom op, Pasen. Huppa. Dus kijk. Ja, kijk. What's it gonna be? Ik ben Berend, ik ben 18 in 2018. Ik ben door de week bij mijn paken en beppen en thuis woon ik gewoon in Jubbega. Mijn hobby's zijn gamen en judo en ik zit op het Mano College. Ik ben Jerry, hè? Hoi. Hoi. Waar is die nog voor de door? Ja, die zit dicht. Waar ben je dus in Pinjum? Ja. Maar dan ben je toch in Jubbege? Ja, ik ben hier het de week bij paken en beppen, omdat de squale als enigste nog de opleiding heeft van techniek breed. En waar is die squallen? Die zit een heel eind daarheen in Bolsward. Oké, nou zullen we een binnenje? Ja, oké. Dit is mijn beppe. Daar ben ik door de week bij. En waar is die paken? Die zit in het hok. Die is vluchten voor de camera. Zullen we een opzichtje? Ja, ja. Van een boef. Oh ja. Dat op een motor. Zie je, dit is mijn paken. Die is hier in mijn pakenbeppen. Ja, die wil wel terugrennen. Ja. Moet u ook een bakje koffie? Lekker. Wat vaker hier? Ja, er komen wel meer mensen op bezoek. Maar nooit mijn camera natuurlijk. Toch de weekend dus bij Paken en Beppe in Pinjum. En dat al hier om goed tarret te wezen voor de toekomst. Eerst heel vroeger zie ik altijd mijn houten timmer in. Dus dan zou ik timmerman worden. Maar dat ken het mij helaas maar. Nou, en later zou ik piloot worden. Maar dat ken het mij helaas maar ik ben te lieds. Dus toen bedacht ik, nou dan doe ik wat oors leuks. Dan geef ik ze meidje en dat vind ik hartstikke leuk. Dus. Hier is metaal. En daar, Tjenoerus, is autotechniek. Dit wie een grasmaaier, nog niet meer. We hebben het zaagblad erop hellen. En laatst ben ik bezig geweest om de verlochting het wetlied te doen. En nou, dat deed wel mooi. Ja, meneer, we gaan voet, ja? Dat is een mooie. Nou ja, hij was helemaal vetmesten toen ik hem kreeg, want hij stond bij je in de soep. Dus toen had mijn mama mij om, want ik moest nog een Wianne hebben.
Intussen ben we in Jobbegeer. Hier is Berend in het weekend bij zijn mem en de rest van het gezin. Dit is zuske Senna, stiefzuske Jamie en stiefbroerke Jesse. Dit is stiefhuid René en baby Eden, maar mem Antoinette. Van de duivel heeft meer. En hoe is het om zo'n liefbroerke te hebben? Hartstikke mooi. Heel kroeperig. En doet alles wat een baby ik doet dus. Dan moest nog even een stukje groeien, hè? Ja, ik ren net op schema, zeg maar. En mijn botten, die ben ik nog een uur te jong, zeg maar, voor mijn leeftijd. Dus mijn botten ben eigenlijk 13, terwijl ik 14 ben. Dus. Wat een rotsrijk. Ja, en kies je voor naar de dokter of zo? Of, Ik ga verschillende keren in het jaar naar de dokter. En dan meet de dokter van alles op. Nou, en dan voelt hij dat hij op de computer om te zien hoeveel ik groeid ben. En dat is net genoeg. Nee. ik zit ver onder de lijn, zeg maar. En zuster ik mij? Nou, af en toe denk ik van, god, had ik een stuk groter moeten zijn. Want hoe grap is er nou? Ian 56, Ian 57. Berend judot voor een lol 2 keer in de week. Eerder die hij ik wedstrijden, maar nou net meer. Ik vind judo eigenlijk net zo leuk. Meer. Nee, want hoe komt dat? Want toen was het volgens mij best goed in. Dat was ik. Dat was ik. Nu niet meer. Dat scheelt. Maar voest eigenlijk helemaal geen bal om. Niet meer, nee. En waarom net? Nou ja, ik ben ver weg altijd de kleinste van mijn pool. Dus die jongens die binnen een kop grutter. En dan zitten we wel in dezelfde leeftijd natuurlijk. Want ik get op leeftijd. En dan denk ik, ja, hallo. Hoe moet ik dat nou omgooien als ik dit ben? Hey, wat er meisjes? Dit is mijn zusje, dat is geen meisje. Je woont hier toch, Sjen? Ja, wat is dat? Nou ja, daar is die hut. Ja, die stond hier al toen we hier kwamen. Dus die ben we op het afbreken. En dan zetten we er naar je deel. Nou, en de rest van de tuin rent tot daar. En dan tot daar. En dan dat stuk erachter ik nog. Echt nog wel. Berend is helemaal in zijn element in Jobbegeer. In de grote tuin, achter het huis, daar wil hij wel wenjen. Ik hoop in de achtertuin dat het huisje dan klaar is. Maar ik kan niks zissen natuurlijk. Want het huis is ik nog net klaar. Nog even, wat voor huisje moet hij komen? Ik zou een eigen plakje krijgen. Een huisje in de tuin. Daar is toch nog rond. Ja, mijn moeder die maakt ons heel zelfstandig. Zodat wij allemaal gewoon als we 18 zijn het huis uit kunnen. Ja, dan het zij weer de handen vrij. Ja, dan zit mijn mixer. Oh, wat rustig. Ze ben fut. Wat waar ik van allebei vraag je of ze verkering hebben. Heeft ze ook verkering? Nou, dat weet ik eigenlijk net meer, want mijn telefoon is steken. Want ik op vakantie heb ik dat wel gewoon. En dan hebben we contact gewoon via de app. Maar mijn telefoon is nou bijna een jelly steken. Maar het contact erin. En dat doe ik net in mijn handen dus. En we wennen tot Famke dan? Nou ja, ergens in Nederland. Maar dat is ik wat. Dus een vakantieliefde hier zo. Ja. En hoe ziet ze eruit? Nou ja, blond. Krijgt ze groot als mij. Zelfde leeftijd. Dus Dus dat ziet wat dat betreft al wel goed. ja, maar het ik heel leuk gewoon. En toen was de vakantie voorbij, dus toen gingen we naar huis. Nou, dus een verkering u terug de telefoon. Ja. Wat sneu.
Hoe 2 jaar kan Berend het Marne College afronden. Hij wil dus verder in de techniek, maar specialisatie straaljagermonteur. Ik heb uitgezocht, als ik deze squallen ommaakje, dan moet ik eerst naar die techniek squallen. En dan moet ik naar een speciale squallen voor straaljager en luchtmachttechnicus eigenlijk. En dan zit ik daar en als ik dat slagen heb, dan hoop ik de straaljagersmeidje. En daarvoor moest ik echt het leger in? Ja, dat is een deel van het leger. Ja, dus dat is wel weer even een orenkoek, hè? Nou, ja, eigenlijk wel, maar eigenlijk kan het toch niet worden. Straks als je er in Syrië, in zo'n gebied, kan ik te landen komen dus. Ja, betaalt goed. Is dat belangrijk? Nou, ja, als ik zoiets doe, dan hoef je me niet een kwartje te geven, zeg maar. Voorlopig wendt Berend nog thuis bij zijn familie en is een feest waar baby eten. Nee, dit is voor voor vanmiddag voor het feestje van mijn broer. Of broerke. Voor zijn kraamfeest. Slaatjes wat? Ja, slaatjes en gevulde aaien. En dat soort dingen. Hij is de tijd om te gaan en Berend, die zorgen we tak om je weer. Doei, tot 2016!